Yo! Hey bro, you know what text me last night? Who? Perry crazy bro. Guess what she say? My bro, what's wrong with you? NKNUN, just said data Perry Grace. Oh, my bro. oh, nah, voor je. Oh, dan wist die mensen aan. Jelle Vos. Oh, don't look, bro. Don't look. Wauw! We staan gewoon vast, we staan gewoon vast. Hey bro. Oh, yo. We staan gewoon vast, man. Wow. We willen deze toch gaan? Geef gewoon niet. Geef gewoon niet. Wat even? Wat even? Bro, Wat trekt hij? laat ik terug. Praat ik. Hou jongens. Wauw. Geef gewoon niet, man. Ik kan je nog altijd ook klap, maar Sally. Maar dit is wat ik ken van jou, man. Ik ken je broer. Ja, Hoi, mijn ma, wacht bro. Hoi, mijn bro. Is your area, mijn bro? Mijn bro, tel even goed, bro. Wat was het die? Jelle phone dan nou. Is dus geen laus. Geef die phone, no. Niet moren, niet. No. Oh, skate niet. Oh, skate niet. Hij heeft pockets. Geef die phone. Alabai-chain. Met chain. Nah, met topie, met chain nog iemand. Nah, Tropie klap. Wat is er nog eens een topie? Het top is niet nooit in. Het top is nooit in. Met chain gaat je zelf even vatten. Geen nou, man. Hij ziet het draad Ik had aangezet. ik Hij ziet het draad aangezet. Nou wel, ja, ja, baba. Hij steekt mond, zei. Ik ga die wel Flavie, man. Flavie zoeken. Oh, mijn broer met Hoi. chain, man. Hallo, Hoi. hallo, Sai. Oh, Kijk, maar die mensen vangen ze spelen. Zij. Oud zijn. Zijn moet blek. Zijn moet blek, ik is gelukkig. Dit is wat. Net voor hij. Net voor hij. Affieslippers. Affieslippers. Ja, die gebruiken om te slapen. Wat is die? Vetkoek. Oh, is dat kussing, man, bro? Is dat kussing? Zij Vita. Die met zijn poep, man. Oh, ik wil lachen, man. Sorry. Ga eens doen, ga eens doen. Sorry. Ga doen niet naar Isaac. Ga doen niet naar Isaac. Doe het kop.